Op een steenworp afstand van de grootste hoogstamboomgaard van Nederland ligt een thuisboomgaard. De runderen hebben nog genoeg ruimte en fruit krijgt alle tijd om te rijpen. Van de woning bij de boomgaard maken we vandaag een kleine proeverij. Inmiddels op een veel kleinere boomgaard en ook geen productieboomgaard, hè? Nee, juist. Dat is een huisboomgaardje, zoals wij dat noemen. Huisboomgaardjes zijn vaak gekoppeld aan een boerderij. We staan net aan een hele mooie pruimenboom. Vervolgens een perenboom, een kersenboom. En aan de andere kant achter ons staan een behoorlijk aantal appelbomen. Ja, en die koeien zijn ook hier voor het beheer of horen die weer meer bij het huis, bij de boerderij? Ja, van origine hoorde dat was de huisweide van boerderij Berven. En dus hier hebben vrijwel altijd koeien gelopen. Het is dus ook niet meer geschikt om te hooien tussen die fruitbomen. En het is ook een vrij extensief beheer met vleeskoeien en maar een 1,5 of 2 koeien per hectare. Hoe belangrijk is voor jullie zo'n kleinere boomgaard tegenover zo'n vele grotere? Dit is voor ons heel belangrijk om dat cultuurlandschap in beeld te brengen, in beeld te houden. Boerderijen, daar passen hoogstammen bij, daar passen koeien bij en daar passen hagen bij. En dan krijg je een veelheid aan organismen wat hier kunnen leven, veel fauna. Veel dassen, hazelmuizen, steenuiltjes, noem maar op. Bijna alles is hier te vinden. Tot slot, heel romantisch, een diner voor 2. Met fruitproducten van eigen boomgaarden. Ja, als je wil kunnen we wat proeven. Ja, graag. Ja. Kroet, zeggen we. Wat zeggen jullie? Oei, ja, wij zeggen schroeb en ik persoonlijk zeg zeem. Zim, daar lappen wij de ramen mee, maar goed, laten we het maar eens proberen. Deze? Ja. Wat is het? Appelstroop, hè? Appelstroop, ja. Kijk, gewoon een sneetje brood. Ik zal eens proeven. Smakelijk. Prima, lekker. Smakelijk. Ja, dankjewel. Voor mij een bekend smaakje. Zal ik ook appelsap Pak maar, ja, lekker. We doen ieder jaar samen met vrijwilligers de appels rapen. Samen met ons eigen personeel. En die vervolgens verwerken in een heerlijke appelsap. Zonder toevoegingen. Alsjeblieft. Dankjewel. Ik denk dat het best goed kan met elkaar. Over hoeveel kilo's appels hebben we het? Wat we rapen, dat zijn misschien wel een 2000 kilo of zo. Maar als je doelt op wat een boom kan, de goudrenetten, wat we gezegd hebben, die konden vroeger wel tot 600 tot 800 kilo appels geven. En voor een liter appelsap te maken heb je 2 à 3 kilogram appels nodig. Oké. Dit smaakt prima. Je hebt ook iets sterkers bij je, hè? Zeker. Ja. Wat heb je bij je? Een geweldig product, een geweldige Calvados. Alcoholisch product. Ja. Hoeveel procent? 40% afgerijpt op eikenhouten vaten. Nou, ik ben benieuwd. Heerlijk. Oké, waar proosten we op? Op behoud van het landschap en vooral van de hoogstambomen. Proost. Zo. Die voel je wel dalen, hè? Ja, Ja. dat mag ook.